Om die Frieske spraakherkenning te trainen is begonnen met het opschrijven van zo'n 200 uren radio-uitstuurings. Dat we dienen toch 2 transcribeurs bij de Frieske Academie. Een beul vol werk. Klopt, het is heel precies werk. Heel soort herhalen wat zei er nou krek. En uiteindelijk we goed controleren. We controleren ook hoor ik dat het al een keer klopt. Wij schrijven een deel uit en op basis daarvan wordt dat programma maken en controleren. En het is de bedoeling dat het programma dan zelf de rest doet. De Radboud Universiteit in Nijmegen maakt de software met de naam Fame om in eerste instantie in het archief van Omroep Friesland makkelijk ziekje te kennen. Bijgelijks naar een audiofragment van Riens Gratema van 50 jaar lang. Het kan ook aardig wezen om te zien hoe het zijn taalgebruik verloren is. In the end, anyone who is interested in, can make a search query through an interface and simply find the relevant segments of these data without any problem. In het archief van Omroep Friesland zit 2500 uren sprutsen Friesk. Wetenschappelijk is natuurlijk een keer dat het meesten zondag hier waarom in audioarchieven ziekje kennen en jaren kennen hoe taal hem ontwikkelt. Binnen Omroep is het handig, want wij kennen makkelijker verhalen van de radio wegvinden en dus ik weer broeken. En ik denk voor het grote publiek dat die uiteindelijk ziekje kennen op internet, dat wij dit online zetten en dingen vinden kennen. Werd ze ooit zelf die ergens binnen of hun ouders of nijs uit de streek of wat dan ook. En het kan ik zo wezen dat je materiaal gebruikt wordt voor spraakherkenning in navigatiesystemen, misschien wel WhatsApp, dat je sprutstaal omzetten kunnen naar gay Fries bijvoorbeeld. In uw Friesk zit een soort Nederlands. De spraakherkenner moet dus tweetalig wezen en dat bestaat nog nergens. Als het je slaagt, hoop je de makkers dat het ook in oren tweetalige landen gebruikt worden zal. Goeiedag, Ronnie.